Autoschade Peter Brouwers. Kijk op peterbrouwers.nl. Bieslo en Brachterberg, twee ploegen die uitkomen in de 6e klasse, speelden zondag hun eerste competitiewedstrijd tegen Nijn. De wedstrijd ging lange tijd gelijk op, maar uiteindelijk wist Bieslo net één doelpunt meer te maken. Bieslo won met 2-3. Een paar honderd meter verderop speelde Maasbracht de eerste competitiewedstrijd tegen Leven. En Leven is zoals altijd een gevaarlijke outsider. In de beker had de ploeg ook knap gelijk gespeeld tegen tweede klasser SVC 2000, toch zeker niet de minste. Maar Maasbracht heeft natuurlijk een hoop ervaren spelers die al op hoger niveau hebben gespeeld. En een gelijk opgaande wedstrijd dus in die eerste helft, waarin vooral Leven nadrukkelijk de aanval zag. Dan dit moment, de overtreding en de penalty gegeven. Björn Kessels voor Leven achter de bal en binnen. 0-1 dus voor Leven. Dan aan de andere kant. Dit leek op een overtreding, maar niet gefloten. En Arjen Sampers is de inzichte die goed oplet. Hij scoort de 1-1 voor de toesploeg. En pas in de tweede helft zou echter Leven aan het langste intrekken. Björn Kessels maakte zijn tweede. In blessuretijd bepaalde Jeffrey Sprenger de eindstand op 1-3. Dan naar Herkenbos, waar SAH op bezoek kwam. En SAH is natuurlijk de ploeg die vorig jaar meerdere keren heel dun bij promotie kwam, maar steeds op het laatste moment net erneven greep. In de beker was SAH al verlegend van start gegaan. En ook tegen Herkenbos werden in de eerste helft maar liefst 5 keer gescoord. 0-5 dus bij de start van de tweede helft. En ook in die helft waren de beste kansen voor SAH. Maar nu was de doelpuntentrein echter tot stilstand gekomen. Dat SVH nog de 1-5 scoorde en zo de eer redde, was alleen belangrijk voor de statistieken. Hoe ging het mis in die tweede helft? Vroeg ongeveer de kerstverse trainer van SH, Pie Schmitz. Ik vond op een bepaald moment moest er gewoon nog 3-4 maken, wat de eerste helft dan wel gebeurt de tweede helft dan nee. Dus dan merk je toch dat de scherpte een beetje wegkomt en dan, ja goed. Ze hadden er eigenlijk een paar meer nog mogen maken, maar ik denk voor te beginnen dat we zeer tevreden moeten zijn. We hebben een heel goede beker achter de rug al. Dus ja, deze ploeg moet voor naar boven gaan kijken dit seizoen. Hoor. Ja goed, dat is ook de bedoeling om boven te kijken, maar goed, je kunt dat wel zeggen en dat zei ook iedereen. We hebben ook een goed elftal, maar dan moest dat toch even goed van week tot week bekijken. Laten we eerst een wedstrijd of 7-8 spelen en dan kunnen we misschien dat helemaal goed bijstellen. Maar ik ben zeer tevreden over de jongens die het gaat op dit moment. Ja. Hebben ze gaat versterkingen het echter erbij gekregen nog? Marijn Tussen bijvoorbeeld, belangrijke speler? Ja, absoluut. Hij is toch een jongen met er overal uit gevoetbald en dat ziet ook wat druk. Hij scoort ook heel makkelijk. Maar goed, we gaan nog een beetje voorzichtig met hem om. Omdat hij toch de laatste jaren een beetje blessures heeft gehad. Dus, maar daar ben ik wel heel blij met dat hij knaap erbij komt. Dus onze manager kon goed werk aan gedaan, dat moet ik wel zeggen. Ja. Nu even met die mannen een pilsje drinken en dan gaan we dinsdag en vrijdag wel lekker trainen. En dan gaan we zondag toestikken met Maasbracht spelen. Dus dat is weer een nieuwe. Dankjewel. Ja, alsjeblieft.